Vandaag in de jacht. Ik zie hem! Ik hoor de helikopter. Ik hoor de helikopter. Oh my god, dat was Tim. Welkom bij de jacht. In de jacht nemen vier deelnemers het tegen elkaar op, verspreid over drie games. Ze kunnen punten winnen als jagers of als voortvluchtigen. Wie aan het eind van het seizoen de meeste punten heeft, wint. De voortvluchtige krijgt 30 minuten om uit de handen van de jagers te blijven. Lukt dat, dan wint de voortvluchtige. Lukt dat niet, dan winnen de jagers. Vandaag vindt de jacht plaats in GTA. In GTA mogen de jagers alles gebruiken om de voortvluchtige binnen de tijd te vangen. Om de 5 minuten krijgen ze de locatie van de voortvluchtige door. Lukt het ze om de voortvluchtige binnen een half uur raak te slaan? De voortvluchtige start zijn avontuur in een opvallende auto en mag gedurende zijn vlucht niet van voertuig wisselen. De laatste 10 minuten moet de voortvluchtige te voet verder en mag zich niet verschuilen. Vandaag gaat Jurgen op de vlucht. Oké, boys, daar gaan we weer. De tweede ronde in GTA. Ik ga van jullie weg. Ik heb het gehad met jullie. Ik heb een hele mooie auto uitgekozen, zoals je kan zien. En ik ga er gewoon op door, als het mag. Wat zullen we aftellen? Wie gaat de tijd doen? Wie gaat moeien? Nou, Gerben. 3, 2, 1, go! Oké! Dag, daar gaan we dan. We gaan er vandoor. Wij gaan lekker weg. Huppakee Rob, die kan je krijgen. Stik in je huig. Dag! Dag! Blauw! Jezus! Au. Schaf uit! Het is zonder map. Dat is best wel pittig altijd natuurlijk. Want ja, dan moet je maar net weten waar je bent en waar je heen gaat. Ik heb dat natuurlijk ooit een keertje eerder gedaan. Ik heb namelijk een keertje met Vossenjacht meegedaan bij Kix Games. Misschien kennen sommigen van jullie dat. Dat is ongeveer hetzelfde idee natuurlijk. Ja, dat ging op zich wel goed. Want toen had ik gewonnen. Dus ik hoop dat ik dat nog een keertje vaker maken. Maar ja, er zijn wel iets andere regels natuurlijk. Sowieso de laatste 10 minuten moet ik zonder auto. En daar moet ik wel even een strategie voor verzinnen. Een walvis. Een Rob. Misschien komt er een edeldier naar boven. Misschien zien we wel een Rob. Een zeerob. Wil je een zeerob zien? Kom, hier. Oh, wow! Ik heb het altijd geweten. Je moet de zeerob redden. Ik heb deze auto van de straat geplukt en een mooie edeldier blauw gemaakt. En ik moet zeggen, hij ziet er goed uit, maar hij slipt inderdaad wel. Als het fout gaat, gaat het goed fout. Dus ik hoop niet op een achtervolging, want ik weet niet of dat gaat lukken in deze bak. Het is gewoon een heel lastig spelletje om zowel te voorspellen wat ik ga doen, als wat zij gaan doen. Kijk, voor hun is het moeilijk om te weten wat ik nou precies allemaal van plan ben. Zeker omdat ik dat zelf niet weet, maar ik ga uiteindelijk een beslissing maken. En zij weten ook niet. Oh, hier hebben we toen de 60 gestolen 60 minuten opgenomen. Dan moet je altijd checken, jongens. Dat is ook een leuke serie als je meer GTA actie wil zien. En ik denk dat ik weet wat ik ga doen. Ik denk dat ik mijn plannetje wel rond heb. Ik ga mooi naar de plek waar we Rob verslagen hebben. Maar even tactiek bedenken. Oh kijk, daar ben ik zo'n Baywatch of zo'n Bay uit, hoe heet dat? Fast and the Furious. Nee. Poef! Racer! Je snapt hem of niet? Yes! Hey! Woe! Nou. Hallo Jurgen. Hallo. Hoe jij daar? Hoe staat het met onze voortvluchtige? Best wel goed. Even kijken, waar ben je naartoe gegaan? Waar de F is hij eigenlijk? Hij zit bij het meer. Ah, je bent bij de bedvliegveld. Ik ben op een plekje die veel voor mij erop betekent. In 3, 2, 1, go! Let's go! Daar gaan we weer! Oké, nou, we hebben ons plekje gedeeld. Ik ben heel erg benieuwd wat ze denken dat ik ga doen. Ik stond ook met mijn auto expres de andere kant op. Ik weet niet of dat goed duidelijk was vanuit de foto. Misschien wel. Laten we het hopen. Mooi. Nou, ik ben bijna op weg naar de heli. Ik ga gewoon weer de snelweg. Ja. Ja, same. Wat zal hij doen? Zal hij... Ik denk dat hij naar het oosten gaat. Ja, ik ga nu ook oost.
Ik heb alleen geen idee hoe die... Tim, pak jij... Hoe steken die snelwegen hier in elkaar? Tim, pak jij West? West. Ja, West als ik niet van mijn auto word gegooid. Ik heb geen idee hoe ik aan het rijden ben. Ik ben nu al aan het spookrijden. Dus ja, we moeten gewoon ogen open houden. Want we mogen niet van de weg af. We moeten de weg blijven volgen. Dus we... Ja, we kunnen niet veel kant op dan. We kunnen ze niet zo makkelijk ontwijken. Maar ja, ik hoop gewoon dat ik... Dat ik een beetje geluk heb, er doorheen kan piepen en ja, ze toch echt even aan het denken kan zetten. Oké, okay, nou, we komen nu bij de stad een beetje in de buurt. Ja, hij heeft het of het al veilig is. Ons voordeel is, hij heeft een snelle auto, maar tegelijkertijd heeft hij een auto die ontzettend erg slipt als je te hard gaat rijden. Wat zou die ook? Ik heb ook geen idee waar die naartoe zou gaan. Ik denk dat hij naar het noordoosten gaat. Of noordwest, naar die boerderij delen. Ik weet niet zo goed welke plek ik daar moet kiezen. Het is gewoon heel lastig. Ik heb wel wat dingen in mijn hoofd, zoals een parkeerding onder een tunnel en zo. Maar ja, dat is zoveel moeilijker te vinden allemaal zonder map. Oké, we hebben nog 40 seconden. Weet je wat, we gaan hier bij dit ding staan. Ik ben in ieder geval nu helemaal in het noorden, dus waar de bunker ongeveer zit, zit ik nu. Ja? Ik ga hier gewoon even kijken of hier misschien ergens een auto staat. Oh, het is weer tijd. Ja, ik ga maar proeven. Hup, hallo Jurgen! Hallo mensen. Hallo. Oh nee jongens. Een selfie bij een mooie architectuur. Dat is belangrijk. Prachtig, prachtig. Ja. 10 pluspunten. Ja. Zo. In 3, 2, 1 en go. Oké, ik ga het treinspoor nemen en dan direct ongeveer blijven wachten in het midden van de map. Bij de meer. Oké, nou, mijn plan heeft helemaal gewerkt. We hebben ze compleet afgeschud, maar nu is wel het probleem dat zij naar de stad toe komen. En dat als ik eruit wil, dat ik ja, grote kans heb dat ik hun tegemoet rijd. Dus weet ik niet zo goed wat ik moet doen. Want ze zijn sowieso wel in 5 minuten zijn ze in de stad. Ik ben ook heel erg benieuwd wat ze nu van mij verwachten, waar ik heen ga. Of ze verwachten dat ik hier in de stad blijf. Of dat ik juist als een gek de stad wil verlaten. En het leuke is, ik weet het zelf ook helemaal niet wat ik ga doen. Ja, wat wordt zijn volgende move? Ik denk dat hij richting de military base rijdt. Hij heeft nu natuurlijk nog ongeveer dubbel zoveel tijd. Een auto. Ja, ik denk dat hij naar military base gaat, omdat hij weet dat daar heel veel... hij zei nou dat hij geen plek had, hè? Dat hij nergens trekt. Ja. Ik denk dat hij nou naar plek, dat hij snel gekeken heeft naar een plek waar hij veel kan bewegen. Ik zag weer een blauwe auto, dus ik dacht, ja... Kijk met mijn camera, maar dat ging niet lekker. Ik zie hem! Ik heb nog maar een minuut. Oh! Ik hoor de helikopter. Ik hoor de helikopter. Ja? Ja! Hij rijdt hier naar richting het noorden. Het noorden van de stad. Nou, blijf jij hem gewoon volgen? Ja. Dus hij moet zo meteen... Hij gaat nog 5 minuten. Zit hij op de snelweg of nog in de stad? Hij zit al aan het noorden van de stad. Oh, fuck. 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 Nee. Oké, ik ga nu de achtervolging met een helikopter moeten doen. Holy damn. Oké, ik moet dus echt even wegkomen. En hopen dat ik echt ook weg ben van de helikopter. Oh damn, daar is de tijd. De tijd is voorbij. Zo, het is tijd. Move. Ik weet niet of die nog achter me aan zit. Oh, jongens, hallo. En ik ben dood. Oh, ik schrok zo.
Oké, ik ga even stilstaan. Ik dacht, ja, ik weet niet of het nou tijd is of niet, want er zat net nog een helikopter op het dak. Hier komt mijn prachtige selfie. Jongen, echt. Oh ja, ik was echt mindfucked hoor. Ik zag jou rijden, maar er rijden veel blauwe auto's rond. Ja, de spannen er veel hè, in deze kleur opeens. Echt bizar. Ja, echt. Niet normaal. Jurgen heeft gewoon allemaal mensen omgekocht. Nou, nee, drie, ja. 2-1, go. Let's go. Oké, ik ben in paniek, ik ben in grote paniek. Ik heb geen idee wat ik nu moet doen. Wat ik wel weet is dat zometeen mijn laatste vijf, dit zijn mijn laatste 5 minuten met een auto. Dus dat betekent dat ik zometeen alles te voet moet gaan doen. En daarom wil ik eigenlijk niet de stad uit. Daarom wilde ik ze de indruk geven dat ik de stad uit ging. Maar dat ga ik dus niet proberen. Jij moet omdraaien en de laatste grote weg naar rechts moet jij pakken. Ik weet het ook gewoon niet. Ik heb echt. Normaal heb ik wel een beetje een plan, een beetje een tactiek. Of in ieder geval een idee van wat ik wil gaan doen. Maar ik weet alleen dat ik in de stad wil blijven. Dat is het enige wat ik nu weet. En het nadeel is dat ik nu als tweede ben, dan als eerste eigenlijk die dit hardlopen moet gaan doen zometeen. Is dat er. Ja, dat er. Er is gewoon nog geen plan. Er is nog geen strategie voor. Zit ze weer nog steeds achter me aan? Ik weet niet of je nou nog in de stad is of niet. Dat is zuur. Ja, want wij zijn er wel allemaal. Dus de meest ideale moves er zijn om een stukje de stad uit te gaan. Maar de stad weer in te kunnen. Hij is de stad uit, dat weet ik zeker inderdaad. Ja, daar ga ik gewoon mee. Die kan de stad uit. Ik ga voor een nieuwe auto. En dat is toch wel lastig. Want dit is ook een nieuwe regel. Dit hoef ik bij Vossenjacht ook niet te doen, zeg maar. Oké. Oké. Dit is wel een chill stuk van de stad om zo meteen te beginnen. En het is bijna tijd. Dus ik ga hem hier gewoon. Ik ga hier mijn auto dumpen, denk ik. Yup. Oké. Het is tijd. Even mijn helm op, want dat is veilig, kinderen in het verkeer. Vooral als je achter een edeldier aangaat. Yes. Oh, it is time. Het is hartstikke tijd. Oh, hallo jongens. Hi. Hallo. Hallo. Zeg, heb jij je lichamelijk al voorbereid op de wandeling? Ja. Oh. Ik ben echt nog nooit zo als kip zonder kop bezig geweest als nu. Jurgen, kijk jij eens op je kaart. Ja joh, dat maakt helemaal niks uit, man. Ik ben er gezien. Over de stoep. Ik ben een raccoon, man. Ik ga gewoon. Check de vuilnisbakken, jongens. Ik wou net zeggen, ik duik elke prullenbak in en you will never see me again. 3, 2, 1. Doei. Oké, we gaan rennen. Oké, ik moet dus eigenlijk gewoon op de stoep blijven lopen. Ik heb 10 minuten die totaal die ik moet volmaken. En ja, weet je wat het is? Ik kan me nu niet zo snel meer verplaatsen. En ik moet me toch ook eigenlijk een beetje verstoppen voor de boys zonder me echt te verstoppen. Dus ik ga gewoon rondlopen hier. En weet je wat het chill aan dit is? Is aan die dubbele lagen. Maar nu bij mij al heel veel bij jouw appartement echt, hebben. Echt, ik... Dat kleine muurtje, oh. Al zie ik iemand rijden of rennen, is het in principe genoeg. Dit is stress to the max. Maar het is gewoon proberen het langst... Oh. Oh my god, dat was Tim. Doei Tim. Het was leuk dat je even langskwam. En vooral dat je niet echt langskwam. Dat was mijn favoriete deel. Ik ren nog steeds. Weet je, het is best wel creepy. Omdat ik nu weet dat Tim in de buurt was. Oh, ik zie hem. Ja?
Waar zit je? Ik hoor schoten. Je moet hem niet doodschieten, hè? Ja, maar hij schiet zelf ook op mij. Oh, dan schiet hij op je banden. Ja, wat doet Rob? Waarom schiet hij op me? It's not smart to shoot at the target. Nope. Ik ga ze toch nooit meer af kunnen schudden zo. Hey. No. No. No, je miste. Je miste. Oh. Hij miste. Hij miste me. Ah. Oh, hij killde me. Dat mag niet. Rob, hoe staat het? Emmes! Ja, waar de fuck zit? Ja, hij... Zeg, Mr. Game Changer, hey. Dit telt niet toch, of wel? Nee. Ik had jou ook al geraakt, hè? Nee, je sloeg mis. Jawel, ik sloeg jou met een... Met een zaklamp sloeg ik jou... Bij mij sloeg je mis! Oh no! No! Nee! Dat was de jacht voor vandaag. Volgende keer gaat de strijd verder. Wie denk jij dat dit seizoen gaat winnen? Laat het weten in de reacties. Vergeet niet te abonneren en klik op het belletje om niets van de jacht te missen.